Gitterweg get anders met Martijn van Loo. En het woord van u is een beheidskriemer. Een beheidskriemer. Wat is een beheidskriemer op het dialect? En dat doe maar wat. U zegt iemand die het altijd weet, hè? Wat doet die meneer die het altijd weet? Wat doet hij? Ja, hier. Oh, hier opscheppen. Hey, opscheppen inderdaad. Ja. Hoe zeggen ze dat in Klimmen, een beheidskriemer dan? Opscheppen, hè. Opschepper. Ja. En de beheidskriemer en de rotsenschopper en de beheidskriemer. Opschepper misschien toevallig. Nee. Beheidskriemer is een die rommel, die ruzie maakt, die ruzies uitloopt. Dat is bestemd geen beheidskriemer, dat is wel, ja. Maar wat is in het Limburgs een beheidskriemer nou eigenlijk? Een oproeikraaier. Iemand die heel veel ruzie zoekt, of in ieder geval heel veel geluid maakt, denk ik. Zoiets toch? Weet u wat een beheidskriemer is? Ja, dan een opschepper. Een beheidskriemer. Dat alles groter maken. En zelf dat niks had, snap je? Dat noemen ze een opschepper. Ja, en wat vindt u dan niet een raar woord, beheidskriemer? Ja, dat is van vroeger. Dat is zo ontstaan, hoor. Door de cultuur even kerk is dat ontstaan. Dus dat noemen ze dan met, hoor. De beheidskriemer, dat is inderdaad een veel spektakel maakt. En eigenlijk niks te zeggen had, dat moet je erbij zeggen. Over het fenomeen beheidskriemer zijn de meningen verdeeld. Kletsmajor, grootdoener, opschepper, ruziezoeker. Allemaal kreten die naar boven komen bij het uitleggen van een beheidskriemer. Als je het woordenboek openslaat, valt meteen op dat een beheidskriemer een zelfverzekerd persoon is die bij zijn medemens als een overdreven, provocerend en opschepperig persoon overkomt. Mocht je ooit een beheidskriemer tegen het lijf lopen, zeg dan liever in het Nederlands wat je op dat moment van die persoon denkt. Dan begrijpt iedereen het tenminste.